Voorzitter, bedankt. Voorzitter, hierbij mijn bijdrage in de tweede ronde voor het herstelplan 2020-2022 en ontwerpbegroting 2021, dienstjaar 2021. Voorzitter, ter inleiding voor het herstelplan wil ik meedelen, voorzitter, dat dit herstelplan is bedoeld om de crisis die de regering Santokje-Brunswijk is komen aantreffen te stoppen. Door voortzetting van voorbeeldig en prudent beleid, bezuinigen en sparen om welvaart en welzijn langzaam, maar zeker naar hogere hoogte te blijven tillen. Voorzitter, de richtlijnen in het herstelplan zijn uitvoerig aan de orde gesteld op haast alle niveaus. Daarom ga ik hier geen lange redevoering houden, voorzitter. Wel moeten wij met ons allen het algemeen belang voorop stellen om het land en volk uit de pinarie te helpen. Voorzitter, hierbij enkele vragen. Voorzitter, hoe denkt de regering vooral de prijzen van de eerste levensbehoeften en elementaire sportmaterialen als ook bouwmaterialen van dag tot dag te controleren en te beteugelen? Voorzitter, een zaak die mij en het volk sinds de bekendmaking van de ondersteunende maatregelen ook bezighoudt, is via u, voorzitter, gaat de regering deze uitkering die in het herstelplan weerspiegelen, wederom met de invoering van dit plan in het kader van sociaal vangnet geven, zoals voorgehouden op de persconferentie van 9 juli jongstleden, of gaan ze deze gewoon verder worden aangepast? Binnen welke termijn denkt de regering, voorzitter, na de goedkeuring door de DNA het sociaal vangnet officieel in werking laten treden? Voorzitter, op welke termijn wordt een aanvang gemaakt met onder andere meer de agrarische projecten, specifieker die ten behoeve van de kleine rijstbouw, die op één na de grootste deviezenverdiener is en de potentie heeft om de grootste te worden? Mogen wij de prioriteiten alvast tegemoet zien? Voorzitter, het ressort Wageningen was recentelijk weken onder water. Na het inzetten van een hulppomp door de regering is het probleem van het wateroverlast geholpen. In het verlengde hiervan vraag ik via u aan de regering om een permanent pomp op Wageningen te installeren om herhaling voor te komen. Voorzitter, een ander probleem van Wageningen is vuilstortplaats Aldaar. Voorzitter, de vuilstortplaats is langs de Nikeri-rivier en ook naast Pompgemal Wageningen. Voorzitter, dit is onkant, voorzitter. Recentelijk zijn drie ministers geweest naar Pompgemal Wageningen en ze moeten dit zeker gezien hebben. De vuilstortplaats is vlak naast Inham en letterlijk op een afstand van 20 meter van de Pompgemal. De arbeiders van de genoemde Pompgemal hebben last van vliegen en enorme stank, voorzitter. Ook gaan gedierte in het pomphuis. Voorzitter, op een afstand van 100 meter is ook SWM. Die moet zorgen voor gezond drinkwater en ook in de buurt zijn er een aantal boorputten van SWM. En VIBS is ook vlak naast SWM. Voorzitter, we hebben eind 2020 een wet aangenomen in uw college, namelijk NIFS. De wet spreekt ook over schoon irrigatiewater voor verbouwen en telen van agrarische producten. Water vanuit Nikeri-rivier wordt ingepompt voor de rijstsector op Wageningen. Voorzitter, vuil van geheel Paramaribo wordt opgehaald en getransporteerd naar één centraal plaats. Ook in Nikeri wordt vuil van 4 soorten opgehaald en getransporteerd te Soudreen. Voorzitter, ik vraag de regering om ook vuil op Wageningen te laten ophalen en te transporteren naar Nikeri om contaminatie te voorkomen, voorzitter. Indien er contaminatie plaatsvindt in SWM-boorputten en irrigatiewater van de Nikeri-rivier, hebben we als land een groot probleem, voorzitter. Ook, voorzitter, de vuil die daar momenteel ligt op te ruimen. Voorzitter, in Nikeri hebben we een zandweg die ligt aan de grens van het district. De zandweg begint bij Rijsdiksluis, gaat langs Klarasluis, Nanisluis en eindigt bij Karashiweg. Op de weg wordt dagelijks eenmaal 24 uur gereden door de politie en soldaten om de grens te bewaken. Langs deze weg vindt, voorzitter, de meeste illegale praktijken ook. De meeste auto-onderstel van de politie en defensievoertuigen gaan hier defect
Voorzitter, ook omdat het moeilijk begaanbaar is in de regentijd, zien we dat niet in alle tijden gesurveilleerd wordt, voorzitter. Ook verbindt deze weg tot agrarische velden. Concreet vraag ik de regering de weg regelmatig goed te onderhouden en in de toekomst te asfalteren. Voorzitter, ook vraag ik de regering een spoedig aanpak van de centrale markt van Nikeri. De achterzijde van de markt langs de rivier is aan het afkalven. Het gebouw is heel oud en voldoet niet aan het bevorderen van toerisme. Wat is het plan van de regering ten aanzien van de markt van Nikeri? Voorzitter, code 0, 123 cultuurtechnisch onderhoud. Ik citeer even de werkzaamheden. Hierbij worden de volgende cultuurtechnische werken in district Wanica, Saramaka, Para en Procomunde uitgevoerd. Namelijk afwatering en waterkeringen, onderhoud van bruggen en wegen. In het district Kommerwijnen en Marawijnen worden de volgende infrastructurele werken uitgevoerd. Namelijk afwatering, waterkeringen, onderhoud van wegen. In Nikeri, voorzitter, worden de volgende werkzaamheden uitgevoerd. Onderhoud van bruggen, afwatering, waterkering, onderhoud van wegen, consulten ingehuurd ten behoeve van Pompgemal Wageningen, installatie van nieuwe pompen te Wageningen. Voorzitter, onder code 0, onder 23 is 30 miljoen opgebracht, voorzitter. Voorzitter, dit bedrag is veel te veel weinig. Vooral als je kijkt naar de investeringen die gepleegd moeten worden in de infrastructuur. Consulten voor Pompgemal Wageningen en installatie van nieuwe pompen. Dit bedrag is helemaal niet realistisch, voorzitter, en vraag ik bij deze meer op te brengen, tenminste 2 maal wat opgebracht is. Dank u wel, voorzitter.